Hoi en leuk dat je weer kijkt naar Boeien. Mijn naam is Paula en vandaag ben ik weer in het Limburgs Museum in Venlo, want daar staat de tentoonstelling Kruispunt Vrijheid. Een tentoonstelling over democratie, vrijheid en gelijkheid. Vandaag zijn de leerlingen van College Den Hulster aan het werk in de tentoonstelling. Dus ik ga eens even kijken hoe belangrijk zij vrijheid eigenlijk vinden en wat het nu precies boeit. Wie zet er nu een boom neer in een museum? Heel vreemd. Ik heb hier ook twee stoere mannen gevonden. Heren, stel jezelf even voor. Ik ben Michiel. Mees. Kijk, helemaal goed, Michiel en Mees. Hey, weten jullie ook waarom we 2 minuten stil moeten zijn op 4 mei? Omdat heel veel doodstellingen van in de oorlog. Ja. En die herdenken we dan heel erg goed. En is dat ook belangrijk dat we dat herdenken? Of boeit dat eigenlijk niet zo? Dat is wel belangrijk. Nou, laatste vraag. Wil je nog aan iemand de groetjes doen? Ja, mijn moeder. Nou, ik sta hier met meester Matt. En Matt, waarom is het eigenlijk belangrijk dat we dit soort lessen aan de kinderen meegeven? Nou, het zijn hele leuke interactieve lessen waarbij leerlingen eigenlijk op spelende wijze leren wat vrijheid is, wat democratie is en dat er ook regels aan verbonden zijn. Nou, super. Dankjewel. Wat geldt voor jou? Hey, wat vinden jullie tot nu toe van de tentoonstelling? Ik vind het wel leuk. Ja? Ik ook. En is het ook een beetje leerzaam? Ja. En hierachter staat dan vrijheid is nooit meer naar school. Vinden jullie dat kloppen? Nee. Nee, wat? Ja, het school hoort er wel bij. En ik kan later en ik kan alsnog voor de rest wel doen wat ik zelf wil. Ja, maar dat school hoort er wel bij. Ja, klopt. En weten jullie wat we op 4 en 5 mei gaan doen? Ja, dat is bevrijdingsdag. Ja. En weten jullie ook waarom? Ja, omdat vroeger was de oorlog en toen werden we bevrijd. Er zijn nu dus nog steeds mensen in Nederland die gediscrimineerd worden en die dus niet 100% vrij en zichzelf kunnen zijn. En dat is erg, want vrijheid is juist zo belangrijk. En daar hebben die mensen in de Tweede Wereldoorlog en daarna zo hard voor gestreden. Dus dat mogen we niet vergeten. Daarom herdenken we op 4 mei onze oorlogsslachtoffers en vieren we op 5 mei dat we vrij zijn. Ik ben heilig of zo, denk ik. Dit was Boeien weer voor deze week. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En vergeet ook niet om 2 minuten stil te zijn op 4 mei om 8 uur 's avonds. En als je dat gedaan hebt, drop even een reactie hieronder en laat me dat even weten. Dat zou ik echt super tof vinden. En dan zie ik jullie volgende week weer heel graag terug bij een nieuwe Boeien. Doei!